Ekkel krijgen ze van de provincie een skeervergoeding voor de gewozzenopvang. Gewoon boeren in de polders op Skielge houden ermee op. De gewozen binnen een pleegwudden, vindt bijgelijks Kees Cupido. De polder van Terschelling is uniek voor grijdenvogels en net voor gozen. De alle jaren wordt dat erger, vooral de laatste 5 jaar. Want het zijn alle gebrandganzen. Ik heb de berm, alles fretten ze op en verschieten ze. Stront leidt zowat dat in de kamer bij u zo'n tijd. In mei, het kan zo net langer. Het is nou zo erg. Ik zet dan wel eens een vierkante meter over. En dan hier ik 163 gram keutels, droge keutels op een vierkante meter. Dat is 16 ton per hectare. En dat rent dan met regen en met weer en wind rent dat ik de sleet in. Dus het is voor het hele milieu is het volle beter, geen ganzen meer. De eenden die hebben geen pieken meer, zelfs de merkels hebben geen pieken meer. Cupido en gewoon collega's laten de gewozen no shitten en verjaaien het door jagers. Er zijn twijfels over die methode, maar Cupido vindt dat het helpt en dat de toeristen er neert van vernemen. Nou staan we hier zo. Nou ben er al haast geen gewozen, want ze vleien terug, hè? Ja, ze vleien terug, we hebben het zien. En we hebben serieuze, goede jagers en intelligente mensen die weten wat ze doen. Want je shot geen jager. En toch ben ze er al weinig, of ze zijn er misschien al wel. Dus de toerist had er echt geen last van. Zo kan er weer meer variatie om vogels en planten ontstaan, denkt Cupido. En de gewozen? Met de snelheid van de Kogelwiek binnen die samen weer een heel eind verder om te eten.